Het is een heel verhaal hoe ik ben gescout, maar ik studeerde op de Hogeschool Rotterdam. Daaraan gekoppeld zit de Willem de Koning Academie. Dat is een academie voor beginnende ontwerpers en beginnende fotografen. En daar was ik een keer gevraagd of ik daar iets voor wilde doen, een shoot voor een beginnende ontwerper. En toen werd er wel gezegd, nou, je kan dit wel, dus stuur wat foto's op naar modellenbureaus. En toen ben ik eigenlijk zo via via erin gerold en ben ik bij verschillende bureaus langs geweest. En uiteindelijk heb ik voor de Boers gekozen. Ja, elke opdracht is eigenlijk weer anders. Dus ik heb al meerdere opdrachten waar ik trots op ben, omdat het resultaat heel erg mooi is geworden. Dus ik heb hier bijvoorbeeld voor het merk Jesus heb ik een campagne gedaan. En nou, die hangt nu boven elke winkel. Dus dan loop ik door de stad en dan zie ik mezelf. Dan denk ik, oh, dat is toch wel leuk. Maar er zijn ook wel shoots of opdrachten die gewoon heel leuk en heel gezellig waren. Bijvoorbeeld shows of gewoon dat je met een heel leuk team werkt of op een leuke locatie. En dan hoeft het resultaat niet eens heel bijzonder te zijn, maar is het wel een hele leuke werkdag geweest. Vroeger vond ik mijn sproetjes echt verschrikkelijk. Die probeerde ik met een schuursponsje eraf te schrobben. Nou, dat lukte natuurlijk niet. Maar tegenwoordig, nu ik model ben, word ik zelfs op mijn sproetjes geboekt. Dus ja, nu ben ik toch wel trots op mijn sproetjes en ben ik blij dat ik ze heb, ondanks dat ik ze vroeger verschrikkelijk vond. Dus daar ben ik nu dan wel trots op. Goed model ben je als je ja, flexibel bent en doet naar wat er gevraagd wordt, maar wel altijd je eigen waarde houden. Ja, voorbeelden van goede modellen, natuurlijk Doutzen Kroes is heel mooi en werkt heel goed, staat mooi op foto's, maar blijft ook zichzelf. En ja, ik denk dat veel topmodellen dat we hebben, dat zij juist aan de top zijn gekomen omdat ze zichzelf blijven en niet omdat ze zich laten leiden zoals iedereen maar wil dat jij doet, maar wel ja, jezelf blijft.